Peertrijden. Lotte is met Heid en Mim bij de supermarkt. Wat staat er nou voor de winkel? Een peert. Niet een echt peert, een nepper. Mag ik erop zitten? Vraagt Lotte. Het mag. Kan het peert nou bewegen? Nee, het peert doet niks. Er moet geld in, zei Lotte ineen. Dere. Ja, daar zit een gleuf om geld in te gooien. Mim zoekt in de beurs. Lotte krijgt €1. Heid en Mim gaan de winkel in en Lotte mag bij het peert blijven. Ze gooit het geld erin en dan gaat het peert op en del. Krik als draaft het. En dus blijft het op zijn plak staan. Leuk hoor. Harder. Roept Lotte. Maar na een hutsie gaat het peert hield iets stariger aan. En dan houdt het peert er met op. Wat spietig. Daar komen Heid en Mim ook weer naar buiten. Met de bordskippen. Kom Lotte, zei Mim, wij zullen weer op huis aan. Maar wat is dat nou? Lotte staat heel stil. Ze kan hun niet meer bewegen. Ze kan ook niet meer praten. Lotte, zei Mim, doe niet zo halwies. En dan beweegt Lotte toch wat. Evies. Ze wiest naar haar mond. En dan staat ze weer stil. Oh, zei Heid ineen, ik begrijp het al. Wij moeten er eerst wat ingooien, dan doet ze het weer. Boven op een bordskippen luidt een pude drap. Dat het Lotte al lang zien. Heid duwt een drappie bij Lotte in de mond. En in één keer ze weer draven. Krikt zo hard als een peert.